1, 2, 3, jump. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Welkom bij Access Journaal. Deze speciale uitzending gaat over het bezoek van staatssecretaris Raymond Knops, de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties. Hij heeft dit weekend Curaçao bezocht en vanochtend, maandagochtend, heeft hij een persconferentie gegeven samen met minister-president Gilmar Pik-Pisas. Daarbij ging het natuurlijk over de COHO, daar ging het natuurlijk over de financiële situatie, maar ook over het bezoek dat Knops gisteren samen met Pisas aan Bandar heeft gebracht. Hij begon de persconferentie ook met een terugblik op het bezoek dat volgens hem heel bijzonder was. Dank u wel. Bon dia, bon Simon. Mooi om hier weer te zijn en ook heel mooi de afgelopen dagen om de leden van het kabinet Pisas te leren kennen. En ik ben natuurlijk al een heel aantal keren op Curaçao geweest. We zitten sowieso in een hele uitdagende periode en dit kabinet treedt aan onder moeilijke omstandigheden. Er liggen veel uitdagingen, er is veel te doen. En ik ben heel blij dat ik ook gisteren in het bijzonder, maar ook de dag ervoor, maar gisteren in het bijzonder, toen we naar Bandar gingen, zeg maar letterlijk in de voetsporen van premier Pisas ben getreden. De plekken waar hij is opgegroeid, waar hij gewoond heeft. En ook heel veel mensen ontmoet heb inmiddels die hem al kenden en mij inmiddels ook. Maar dat was een hele hartelijke ontvangst. Zeer veel dank daarvoor, omdat het altijd over mensen gaat. Wij dienen de bevolking, u die bevolking van Curaçao, ik die bevolking van Nederland. En het is mooi om te zien dat er eigenlijk heel weinig verschil is tussen het dorp waar ik vandaan kom en Bandar. De gemeenschapszin, mensen die elkaar begroeten, de hartelijkheid. En ik moet bekennen dat ik heel vaak in Willemstad ben geweest, dat ik ook met allerlei organisaties en mensen in het kabinet gesproken heb, maar dat ik daar nog nooit geweest was. Ik ben heel blij dat we die mogelijkheid hadden. We mochten ook nog even tegen elkaar in de arena staan. Ja, het is gelijkspel geworden, dus we hebben elkaar goed in evenwicht gehouden. Ja. De aanvallende kwaliteiten van de heer Pisas, afgezet tegen mijn verdedigende kwaliteiten, resulteerden in een gelijkspel. Maar dat was wel een mooie gelegenheid om elkaar, maar ook de andere leden van het kabinet en ook vanochtend weer te ontmoeten. Dus het programma was langer dan normaal, dat bood de gelegenheid ook voor deze activiteiten. En uiteraard hebben wij, maar daar zullen we zo ook nader op ingaan, gesproken over de actuele situatie. Wat staat het nieuwe kabinet te doen? Je zult maar minister worden in deze tijd. De problemen zijn groot en je krijgt veel dossiers op tafel. En de vraag was dan ook, hoe kunnen we elkaar helpen? En ik ben heel blij met die goede gesprekken die we gehad hebben. Maar natuurlijk ging het ook over de COHO, het Caribisch orgaan voor hervorming en ontwikkeling, waarover Knops afspraken heeft gemaakt met de vorige regering. Een van de eerste vragen die aan Knops werden gesteld tijdens de persconferentie is: hoe staat het ermee? Krijgen we een COHO? Hebben we een COHO? Of hoe zit het nu precies? We hebben vandaag en gisteren en eergisteren ook gesproken over de staat van de onderhandelingen. Dus hoe ver zijn we nu? En er deed zich de bijzondere omstandigheid voor de afgelopen maanden dat in maart, toen hier de verkiezingen waren en ook in Nederland, dat er een demissionair kabinet ontstond. Wij zijn nog demissionair in Nederland en het kabinet Ruggenaat was tot de beëdiging van dit kabinet ook demissionair. En tegelijkertijd was er een inkomende regering. Dus ik heb vanaf het begin meteen na laat ik zeggen, de verkiezingsuitslag de heer Pisas gebeld, gefeliciteerd en ook afspraken gemaakt om elkaar snel te treffen. Dat hebben we tot dan via video gedaan, ook met zijn coalitiepartner PNP en met de onderhandelingsdelegatie. En we zijn op dat moment met instemming van de zittende premier Ruggenaat toen nog die gesprekken opgestart. Formeel zijn die pas begonnen natuurlijk toen het kabinet Pisas aantrad, maar dat hebben we gedaan omdat ontzettend veel voorbereidend werk de afgelopen periode is gedaan door beide regeringen. Maar niet de parlementen geïnformeerd waren tot in detail. Dus alle leden die van het kabinet Pisas die toetraden, ja, die werden geconfronteerd met een gigantische informatieachterstand. Dus wat we gedaan hebben is die gesprekken gevoerd. Die vinden nog steeds plaats en die vinden ook constructief plaats.
Maar om uw vraag even, dat was de inleiding, om vraag concreet samengevat te beantwoorden. Er is op dit moment nog geen overeenstemming. Wat ik wel zie, en dat wil ik hier ook gezegd hebben, en dat vind ik een compliment voor deze regering, dat ze onmiddellijk na een aantreden de hoogste versnelling erin hebben gezet en ook in hoog tempo die dingen aan het doen zijn die in ieder geval zouden moeten leiden tot een akkoord. En ik ben daar positief over gestemd, maar we hebben dat nog niet op dit moment. Agua y corriente es esencial para nos vida diario. Y pues en Aqualectra ta honra de por sirvi y de contribuir al bienestar duradero de nuestra comunidad. Nos que llamamos danki para cumplir carga sempre conosco. Y que otra manera para mostrar nuestra gratitud ofreciendo una compensación. Se a botar corção, não tem importância botar ela blow. A botar corção, botar me em lugar especial. O por seguir registrar y aplicar tranquil via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor corção. Het kabinet Pik-Pisas is begin vorige maand aangetreden, maar daarvoor heeft Knops 4 jaar lang met het kabinet Ruggenaat samengewerkt. Hij blikte terug op die samenwerking en sprak uit dat volgens hem ook de samenwerking met het kabinet Pisas zeer goed moet gaan verlopen. Tot nu toe loopt het aardig, aldus Knops. Ik moet zeggen, dat wil ik ook vanaf deze plek doen, dat ik ook Eugène Ruggenaat persoonlijk, ook zijn kabinet, wil danken voor de samenwerking de afgelopen jaren. Wij zijn 4 jaar toch een pad afgelopen waar we misschien niet altijd met elkaar eens waren, maar wel bij mij altijd buiten kijf heeft gestaan dat de mensen die in het kabinet Ruggenaat zaten ook het beste voor hadden met Curaçao. En ik reken er ook op, maar daar heb ik zojuist ook al iets over gezegd, dat ook de samenwerking met dit kabinet, er zijn natuurlijk andere mensen, andere politieke partijen, maar dat ook een goede samenwerking zal opleveren. Dus kort antwoord, ja. De staatssecretaris ging ook in op zijn bezoek aan Bandenbouw. Hij legde al uit dat er natuurlijk gevoetbald is tussen hem en Pik-Pisas, maar ook dat ze mensen hebben bezocht die het zeer slecht hebben op Curaçao. Het armoedeprobleem. Hij zei dat hij gezien heeft hoe de mensen hier leven en bewonderde de veerkracht van de mensen die in dergelijke moeilijke omstandigheden leven. En sprak tegelijkertijd uit dat heel veel mensen geloven en hopen in de nieuwe minister-president Kilmar Pik-Pisas. Ik heb dat gisteren gezien. De premier heeft me ook, wij zaten samen in de auto, dus hij heeft mij gewoon overal verteld, ook aan de hand van zijn eigen levensweg, van daar zaten we op school, daar speelde dit, daar speelde dat. Dus je krijgt dan een heel concreet beeld daarbij. Dus, en ik heb ook mensen gesproken waarvan je aan de ene kant ziet, er liggen heel veel uitdagingen, maar ik zie ook een ongelooflijke veerkracht. Dus je ziet de armoede en tegelijkertijd ook de hoop. Dat viel mij ook op, die gevestigd is op deze premier, om ervoor te zorgen dat de armoede tot het verleden wordt. En ik voel me daar ook verantwoordelijk voor. Dus ik vind ook dat alles wat we doen, ook in het kader van die landspakketten en hervormingen, dat ertoe moet leiden dat we die armoede vaarwel kunnen zeggen. En ik was natuurlijk al eerder in het kader van de noodhulp en de voedselpakketten ben ik bij mensen thuis geweest. En ik moet zeggen, dat zijn die beelden die vergeet je gewoon niet meer. Dat maakt gewoon een hele diepe indruk. Mensen die 20, 30 jaar, 40 jaar misschien wel gewerkt hebben en dan nog steeds in diepe armoede zitten. En die altijd hard gewerkt hebben. Die gewoon voor hun geld gewerkt hebben en toch door tegenslag of door die economische crisis nu zonder inkomen zitten. En ik vind dat wij de plicht hebben als politici, en het maakt niet uit of je uit Willemstad komt of uit Den Haag, om alles te doen om ervoor te zorgen dat die mensen weer een perspectief krijgen. Nou, en dat is volgens mij onze gemeenschappelijke opgave die we hebben.
Vriendelijke woorden tussen Kilma Pik-Pisas en staatssecretaris Knops. En laten we hopen dat het ook daadwerkelijk tot resultaten leidt. Want dat zei de staatssecretaris. Er moet nog hard gewerkt worden, maar de samenwerking tot nu toe lijkt in ieder geval heel goed. Dit was een speciale uitzending van Access Journaal. Fijne dag verder. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.